In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met jongeres Elske de Walle. Zien in met mij naar het vinden van haar jeugd. We bezieken een middeleeuwse bandtour Ik was er nog net op te champen. en hebben Biet in het Boeterveld. Ik ben onderwijs naar Van Waarden voor een bijzonder treffen met jongeres Elske de Walle. We hebben afsprutsen in het Boeterveld, een natuurgebied dat ze vroeger vaak aan. Hey, goedemorgen. Hoi. Nou, ik ben Hoi. Elske. Ik ben Tamer. Hoi, leuk. Ja, het Boeterveld, hè, onder de reek van Boeterveld. Van Waarden. Ja, Lang geleden dat je west bent. dit is wel lang geleden dat ik hier west ben, ja. Ik ben in Verwoorden geboren. En hier spelen eigenlijk onze simmers en winters al, ja. Ik ga daar een woordje lezen. Stappen we in. Ja, is Ik goed. heb jonge vis vangen. The smoke down by the river. Hear the cannon and the drum. I've got one thing to ask you, honey. Can you run? Kwamen ze vaak in het Boeterveld? Ja, zoals ik zei, in de zomer en in de winter. En in de winter, dan laat je vaak ijs. Ja, dan stappen wij op in het dorp. En dan koest eindeloos rijden. En dan wie er een fakkeltocht. En dat wie dan op Vrete Jonnes. En dan gingen ze langs de route al die fakkels. Dus het wie net zo dat wij dan met fakkels rijden moesten. Nee. Maar dan koest bij Joen, of ja, van in de vol bij nacht, gongst over het ijs. Ja, dat wie natuurlijk super. Mooie honding. Ja, prachtig. Ja, daar heb ik echt goede herinneringen aan. Elske en ik meiden ons viskracht kleer midden in de prachtige natuur van het Boeterveld. En waar viskje wol, zulde Hans maar meidje matten. Ze zijn ook levend. Dat is nog een beetje meer erin knipt. De gist. Nee, dit is net goed. Dat gaat perfect. Oeh, er komt al je pus uit. Oh. Maar hij zit er Is dat perfect normaal? in. Ja, soms dan komt er correct er wat uit. Dit maakt me zo net, ja, want die had een hengel en dan zeg ik altijd, nee, mem doet dat net. En met het aas onder de heken kennen de angels uit en ging ik waarom naar de jeugd van Elske in Van Waarden. Kom ik hier net zo vaak mee, want mijn ouders zijn hier net meer. Maar als ik hier dan ben, dan is het krek alsof waast ik gewoon weer even in vroeger en hoe het opgegroeid is. En dat is ik vind het altijd leuk om dat gevoel op te roepen. Maar als band had je natuurlijk een heel oor leven. Dan is alles, dan had je vrijheid en dan had je nog helemaal geen verantwoordelijkheid. En, Je zwaar. nee, dat is gewoon zorgeloos. En zo heb ik dat wel echt ervaren. Wat wist je van vanken? Ik heb een beetje misschien wel en haak nog steeds wel. Een introverte kant en een extraverte kant. Dat is ook wel logisch, want ik sta natuurlijk nou op het podium. Ja. Maar ik heb best wel wat hindernissen nemen matten voordat ik echt, zeg maar, ja. Want ergens ken ik wel heel. Ik ben ergens wel gewoon bescheiden en iemand die net per se in de belangstelling hoeft te staan in het dagelijks leven. Maar dat zie ik natuurlijk wel, het podiumberoep. Ja. En ik vind dat echt wel heel leuk. Dus ik heb wel echt die twee kanten. Maar ik heb wel echt wat onzekerheden hoe winnen matten. Ja, want ik denk ik wel heel misschien wel onzeker om mezelf. En dat ik dacht, oh, ken ik het wel of doe ik het wel goed. Dus ik wil echt die twee kanten. Ja. En de muziek, hoe ben je daarin begonnen? Ik ga eerst pianoles houden, hier in Van Waarden. En mijn pianoleraar zei, Elske, dat met die twee handen, dat is niks voor jou. Er was maar iets kiezen wat in je notenbalk had. Dus toen ben ik saxofoon spelen gekomen. Oké. Maar ik wil eigenlijk gewoon jongen. Ja, hè? Maar ik dwarde nooit. Nee. Dus dan, onder het oorwasken wie ik altijd met mijn zus aan het jongen. En zij zei eigenlijk tegen mij van, Els, dan was ik gewoon jongen. Ja, wat dwar ik net. Nou ja, zo. Hoe is het uiteindelijk ontstaan dat je het jongen zag via kamer bent? Nou, ik speelde toen saxofoon in een bandje met mijn zus en mijn heid. En toen zei ze tegen mijn zus van, oh, was dat jongen? En toen zei Femke, nee, Elske had dat jongen. Dus eigenlijk is het toch haar. Ja. Kan je het Elske? Ja.
Oh, dit is een westen. Ja, dit is een grutte. Oh, Dit is een grutter als dat ik hier verwacht hier. maar op de waarom farm. hou ze hem net omheen? Omdat Dit wil er- wij toch zien? Ja, omdat het heel sterk is. Maar deze is heel groot. Ja, dit is een beste niet. Ik moet nog eerst een beetje burgers Oh, meidje. wat is deze? Dit is een braad. En de meeste die hier zitten, dat zijn heel liedjes. Maar dit is wel een... Maar hoe haast dan nou? Dit is wel spanning. Dit hem. Dit is spanning en sensatie. Serieus. Was die nog Toch best? feeling. Nou, wat? Oké, ik ga eerst even feel, oké? Ja. Oh, dit gaat al heel best. Dit gaat al heel best. Oh. Mooi, Maar hè? dat is skrikkelitten. Oh. Zie je, dan zetten we hem hier weer om. Kun je mooi rechts in het water weer zetten. En gaat er. Doei. I climbed aboard the ugliest of beasts. I felt the earth give way beneath my Die hel je de angels in om naar een bijzonder plak in Vinwalden te gaan. De Schierstens. In deze middeleeuwse wendtoer uit 1300 zette Elske haar eerste stappen als jongeres. It was a train that led me from De piekjes die rennen hier al op stritten. Zagen eerst De zandwarpjes is het hier. Nog steeds. toch? Ja. Kom maar. of the train. I saw my youth pass by. Now this train's gonna take me home again. I saw the dust clouds swirling in the Welkom in de Skiersteens. Ja. En hier gaat het ontdekken. Ja, ik ga weer wel spelen. En hier op het plein boeten ek stond er een groot podium. Nou, dan zie je daar al je meisjes tot aan het einde ontdaan. Bij een soort ja, revue, musical-achtige jongen. Hoe oud was toen, hier toen ze hier speelst? 14 of zo, zoiets. Ja, dus dat begon ik eigenlijk correct maar jong. Dat is wel jong. Ja, en ik wie best wel, nou, ik dwarde nog net, en zeker in je eigen dwarp is wel, dan is het altijd heel spannend onbekend. natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ik dwarde nog net op de jam, bij wijze van spreken. Ik wie best wel verlegen. En hoe zeg je dat hier uit? Maar hoe wie dat toen? Nou, dan kom je hier al je stoel en dan had je hier een soort gangpad ertussen en dan had je daar het podium. Ja, er zit nou nog een Ja, hij zit er nog. piano. Ik denk dat het dezelfde... Ja, zo? Ja, dat denk ik wel. Why am I supposed to be here? Why am I supposed to be okay? I don't get it. Who am I supposed to smile for? Good intentions at a toxic place. I am walking away when my feet get cold and sore and my knees can take no more. Then I know I'm getting closer and braver, bigger, better on my own. My mind will find me through this crusade. No pain, no gain, no, I'll stay strong. But no matter all the hate, I will get there anyway. Machtig, Elske. We litten de Schiersteens afterhuis en gaan waarom naar uw stek in het Boeterveld om verder te visken. Maar op een gegeven moment, draaien heel in, corona, Ja. lijkt natuurlijk de hele business op een gegeven moment stil. Ja. Hoe wie dit hier van die? Ja, dat is lastig, hè. Dat is in principe heb ik altijd... ik heb nooit een horen baan gehad of zo. Dus ik ben altijd muzikant geweest. Ja. En dan in één keer dan zeiden ze... Nee, dat mij niet meer. Nee. Ik vond het echt wel een lastige tijd. Want dan is die afrekenen. En waar ben ik eigenlijk als ik net door wat ik altijd dien heb? Nou, ik denk... Het heeft net heel veel zin om iets uit te brengen, want ik koest net spelen. Nee. Dus ik zong eigenlijk net meer. En ik kreeg een stemprobleem, want dan ging ik wasjongen en die mijn stem niet meer wat het dwang moest. Nee. Zeg wel confronterend, kan ik me vaststellen. Ja, dat was vreselijk. Ja. Ik had toen ook wel echt actie ondernomen om dat onder ziekje te letten. En er kwam net echt iets uit, het wie net verkeerd stemgebruik. Het ziet misschien echt wel een beetje tussen de eren. Maar ik heb wel het gevoel dat ik echt bij nul weer beginnen moest.
En dat had ik wel dienen. Dus ik had al die dingen dienen om die stem weer goed te krijgen, zeg maar. En toen ben ik weer scrollen gaan met mensen. En gelukkig ben ik naar muziek gebracht. Maar er zijn wel momenten geweest dat ik dacht... Ging ik ooit nog weer dit doen? Omdat ik iets kwijtrekken ben, zeg maar. En het weer voelen ha, is er wel een soort rem of deksel aangegaan bij mij. Weet je wel, dat ik me echt realiseer... Ja, het is alles of niks. Ik heb hier toch? Ja, daar zitten we wat. Er zit hier bij. Ja, nou tik hem maar mee. Ja! Cheers. Een voorntje. Oh, deze is leuk, die had oranje. Ja, dit is een blank voorntje. Was het hem vasthouden? Nou, ik wil het wel proberen, maar hoe doe ik dat? Dus dan zei je in hoornlijst. Oeh, wat glibberig. Zal ik hem zelf erin lezen? Dan ligt me straks plan. Ja, oké. Doei, visie. Goedemiddag. Een bijzondere dag, hè? Hartstikke leuk. Ik vond het echt hartstikke leuk. Dus Dank je wel. Dit wie biedt van dit seizoen. Ons Jan.